Het is toch wel mooi van die burgemeester. Dat die kerel onze vraag heeft, joh. Hij moest van hoge rand voor stikstofcontroleurs aanstellen. Dat aan onze dag, snap je niks van. Maar die cursus, daar viel nog mirakels mee. Ja, de cursus, daar stelt niet meer niks voor. Hij die boel maar voor elkaar heeft, joh. Ja. En hij dat zo voor elkaar. Zeker weten. Maar toch in erachter in de nieuwbouw, hoe heet dat door? De dijkjes was dat. Dat was allemaal prima. Ja, de bubbelwet. Ja, dat lessen. We kregen helemaal totaal niks aan. Er is de lessen stikstof nog weggezogen. Heel klein beetje. Ja, heel klein beetje. Ja. Had nog, maar daar hebben we mee over. Ja, dat is helemaal klaar. Nou, loop hier maar eens kijken, gaatje aan. Wat ben je hier? Er binden hier een paar bouwkavels. Er wilden huizen gebouwen voor een paar hele rijke mensen. Dat is toch gek? Ja. Hoe gewoon ze dat in de huizen, joh? Ja, weet je. Er zit toch hartstikke leuk plek in hem. Voor die recreatie gebeuren. Maar ook bijna heel helder resorteren, hè? Maar wat ja, die... nou, dat kan ik me wel wat voorstellen. Wat die lui in de kop hebben, heb ze niet in de kop. Nee, maar we gaan eerst eens in de boel grondig onderaan nemen hier. Ja, zeker weten. Hè? Ja. Het is toch best een mooi plekje, man. Ja, man. Maar we gaan eerst eens in het werk in voor elkaar maken, joh. Ja. We nemen in mijn pomonsteltjes. Ja, als hier stikstof zit. Mag er sowieso in gebouwd worden. Nou, we gaan bekijken, joh. Ja. We zetten in de boel terecht, hè? Ja. Oh, maar eens even. Zet die kar in Noorsby, joh. Zo, ja? Nou, hier kan het wel zo, dan kunnen we door even wat wegpakken. Nee, dan hebben we ook alle meters bij de hand. Nou, kom maar. We doen zo wel een masker op. Je moet nog niet verrassen, joh. Dat is wettelijk verplicht. Ja, dat is verplicht, ja. Maar het kan wel een hele slechte grond wezen. Nee, je weet het niet. Dus nee. We laten ons niet verrassen. Nee. Jan? Ja. Loh, de boel noem maar eens even gewoon bekijken wat er aan me keert. Ik zal eens even door meten. Nou, de meter die vlug in de lucht hier zo. Dat is niet goed. Nee, het barst hier van de stikstof. Och jongens, nou ik gooi eens even in die stikstofstofzuren kijken, joh. Maar geef me dat met die rommel de nieuwe vlug vol de hand te vuur. Jongens. Alles stoppen, sloot de deur. Heel apart, joh. Nee, dat gaat niet gebeuren, gaat Jan. Zal ik je wat vertellen? Als je wel gaat bouwen, hebben we over een paar jaar hier geen ene wethouder meer. Hoe maak je dat zo dan, joh? Nou, de wethouders zijn allemaal voor de meter gebouwen. Dat kan toch niet, met zulke uitslagen? Nee, maar die willen gewoon zelf gewoon, denk ik. Soldaten, weer. Ja. De kunt er alleen hier wonen. Heeft er alleen een huis gekocht en die wil er gewoon allemaal bij wonen. Ja. Het wordt ene klik hier, hoor. Ja. Het geeft niet deur. Afgelopen. Gooi je dat deurspul nooit, dat meinig je de gemeente. Ja, ik zeg die keel nog weer. Ja, onze burgemeester. Ja. Roosendaal. Roosendaal? Oh, Jan Naartalletje. Ja. Oh, Jan Naartalletje, ja. Even, ik heb ze pas een keer ontmoeten. Hebben we ook een machtige oren vroeg. Even je nog? Ja, echt waar. Smeer kop, de kiki was hoor. Ja. Nou, wie gaan we naar de volgende toe, jongen? Ja, joh. Wat moeten we nog aan meten? Weet je hier, dat ook? Hier is geen discussie over me. Nee, echt niet. Hier kan never, nooit... Niet de bouw worden. Nee. Dus zo ben ik klaar mee, gaat je? Zeker weten. Als we hier gewoon bouwen, dan brek me uit de oude. Ach man, houd toch op. Dat kan toch niet. Maar sommige lui willen alles deur zetten. Ja, hè? Nee, maar dat kan per stiek. Nee. Niet.